Welkom bij de weekuitzending van Kikker TV. John Newbank heeft een koningslied gemaakt. Wat vonden de inwoners van Oostburg daarvan? Hallo, dit is Kikker TV en vandaag gaan we onderzoek doen wat de mensen van het koningslied vinden. Wat vinden jullie van het koningslied? Hartstikke leuk. Ja, leuk. Een leuk lied. Hebben jullie het al gehoord? Ja, ik heb het gehoord. En ik vind het wel een vrolijk lied. Ik ook. Jij ook? Vind jij het ook een leuk liedje? Oh, ik vertel het steeds. Ik vind het onzin dat er zo'n ophef over wordt gemaakt. Ja, ik heb het zelf nog niet gehoord, maar ik vind het ook een beetje overdreven. Dat ze speciaal een liedje ervoor gaan maken. Wat vinden jullie van het koningslied? Ja, ik snap niet waarom ze nu gewoon het oude lied doen en dat ze weer een heel nieuw lied moeten verzinnen. Ja, het zou, maar ik ken het bijna ook geen eens dus. Ik vind het irritant. Waarom? Omdat het allemaal maar hoort. Oké. Ik heb er nog nooit van gehoord. Ik heb er wel eens van gehoord, maar ik weet niet de tekst, zeg maar. Oké. Daar heb ik helemaal niks van. Ik heb het op tv gezien. Ja, ik heb het lied ook al eens gehoord, maar ik vind de tekst gewoon heel stom. Ja, op zich is het wel leuk, maar aan de andere kant is het irritant. En het oude lied is leuk. En andere mensen hadden er ook bezwaar tegen, dus het lied. Ja. En dat vonden de jongeren van het koningslied. Wat vindt u van het koningslied? Het koningslied, ik ken het niet. Nog de muziek, nog de tekst. Vreemd, hè? En u? Nee, ik heb het nog niet gehoord. Ik vind Wilhelmus altijd het mooie lied. Wilhelmus. Als je mening wil weten, laat maar gewoon Wilhelmus zingen. En als het koningslied gezongen wordt, ik doe vrolijk mee. Want ik zing graag. Daar sta je dan. Je zag dit moment al zo vaak in je dromen. En daar is het dan. De dag die je wist dat je zou komen, is eindelijk hier. Ben je er klaar voor? Kun je dat ooit echt zijn? Daar ieder mens heeft een taak in dit leven. Alles gedaan om je voor te bereiden. Daar is het dan. Je belooft dat je alles zult geven. Iedere stap die je zette, die leidde naar hier. Kijk om je heen. Wij lopen met je mee. Vrijdag 3 mei zijn filmstudenten uitgaand en Happy Days in Braskus wezen filmen. Wat is uw taak hier precies? Ik ben de chef belichter en ik voer de lichtwensen uit van Jurgen, de cameraman. En dan komen wij samen tot een mooie lichtzetting, passend bij de scène. En wat is het meest wat je dan moet doen? Want er is natuurlijk buiten ook gewoon licht. Ah ja, maar als je buiten het licht gebruikt, dan ziet de scène eruit zoals het moment zich aandient. Maar eigenlijk als je een scène zonnig wilt en het is bewolkt, dan moet je die toch zonnig maken of net omgekeerd, bijvoorbeeld. En is het moeilijk? In het begin is het moeilijk, maar je leert elke dag wat bij. En wat vind je het leukst aan dit beroep, zeg maar? Om met licht het scenario te ondersteunen, dat anders zonder dezelfde belichting minder gedragen zou worden. Wie speel je in de film? Ik speel Elise, de oudere zus van Matteo, of ja, Maurice in het verhaal. Ja. En is dit de eerste film waarin je speelt? Nee. Ik heb al verschillende filmpjes gedaan voor studenten van het KASK, waar dat Domien zit. En van het Rits ook, dus een andere filmschool in Brussel. En ik heb in een televisiereeks gespeeld onlangs, Salamander heet die. En in Aspen, dat is een
politiereeks ook in België. Daar heb ik ook eens in mee gespeeld. Dus. En hoe ben je aan deze rol gekomen? Een meisje die in Domien zijn klas zit, Joosje, die heeft mij eens gevraagd voor een filmpje toen ook. En toen was Domien de cameraman. En denk zo via dat hij mij terug heeft gevraagd. Dus ja. Dus je moest geen auditie doen? Nee. Hij heeft mij gevraagd en dan zijn we samen gaan eten en heeft hij mij het verhaal uitgelegd. En ja, ik wou dat super graag doen. Het was een heel mooi scenario. En ik heb het dan gelezen en ja, ik zag dat volledig zitten. En vind je het leuk om te doen? Ja. Het zijn lange dagen, maar het is tof. En we hebben een leuke ploeg en een toffe sfeer op de set. Dus ja, het is leuk. Op dezelfde dag, maar later in de avond, gaan ze filmen in een tankstation. Ze nemen daar de scène op van een ruzie tussen twee hoofdpersonages. Nou, actie. Welkom bij Kikker TV en vandaag nemen we een kijkje op de set. De zus en de broer komen aangereden in de auto en dan parkeren ze om te tanken, want de tank is leeg. En het meisje beslist om naar binnen te gaan en ze wil iets kopen om te drinken. Ze wil betalen eigenlijk de benzine, maar ze merkt dat ze niet genoeg geld mee heeft. En ze geraakt wel in paniek daarvan en ze wil zich omdraaien om naar buiten te gaan terug. En plots staat haar jongere broer in het deurgat en die heeft de bril aan van de overleden vader. Dus dat meisje, dat is heel confronterend voor haar. En ze wordt kwaad op haar broertje, ze sleurt hem mee naar buiten en ze hebben hier wel zo een ruziescène. En ja, op dat moment groeien de personages echt uit elkaar. Lopen ze terug naar de auto binnen. Er zit ook een vogelverschrikker in de auto. Het broertje sleurt hij eruit, want die symboliseerde zo'n beetje de vader die er nog bij was. En ja, er is echt een afstand tussenin. Dus het is eigenlijk een beetje de climax-scène, om het zo te zeggen. Ik ben de heer P. Mink en ik ben een figurant. En hoe is dat zo gekomen? Ik liep vanmiddag in het bos en nu heb ik de hond uit te laten en toen vroegen ze aan mij wil je de figurant zijn. Nou, ja, hier ben ik dan, hè. Dus zo doen we. En heeft u dat al eerder gedaan? Nee, dit heb ik nog nooit gedaan. Dus de eerste keer. En weet u wel welke rol u speelt? Heeft u wel, ik weet wel welke rol u speelt, maar voor de rest weet ik nog helemaal niet wat ze aan het filmen zijn. Dus, maar daar krijg ik de CD nog van. Het is vandaag dag 3 met het filmen. Hoe gaat het tot nu toe? Wat vermoeiend, maar we hebben vandaag zeer mooie dingen gefilmd. Dus ik ben zeer tevreden. Het wordt nog een lange nacht, maar ik denk dat iedereen er wel zin in heeft. Het is een mooie locatie hier, topacteurs, dus ja, nee, we hebben er zin in. Komt goed. En wie bent u? Ik ben de echte zus van Domien. En we hebben eigenlijk samen het verhaal geschreven, dus ik ben co-scenarist. Het is eigenlijk een beetje gebaseerd op een persoonlijke ervaring. Ja, we hebben ongelukkig genoeg dezelfde situatie meegemaakt dat we het nieuws hebben gekregen in een ziekenhuis dat ons vader was overleden. En toen moesten wij samen de auto nemen naar huis. En dat was eigenlijk een beetje een absurde ervaring, want we hebben heel die weg naar huis daar gewoon niet over gesproken. Over alles en nog wat gepraat, behalve daarover. Dan zijn we ook zoals in de film frieten gaan eten, maar het was zo 11 uur 's morgens of zo. En echt heel bizar. En nu, zo bijna 10 jaar later, praten we daar soms nog over. Maar dat was wel... En eigenlijk dat was een beetje het vertrekpunt van de film.
Matteo. En wat doe jij hier? Ik doe mee in een kort filmpje van Domien. En hoe is dat zo gekomen? Ja, op een dag kreeg ik een bericht van Domien en die had via gehoord dat hij mij wel wou willen in zijn kort filmpje. Dus hij heeft mij dat gevraagd en ik zei natuurlijk ja. Heb je dat al vaker gedaan? Ja, ik heb al eens in een kort filmpje gespeeld en dat was een onwijs grave ervaring. Dus ik wou het zeker opnieuw doen. En is dat iets wat je later ook wil worden? Ik dacht altijd dat het eerder een hobby ging blijven, maar je weet maar nooit. Hè. Zondag is het Moederdag. De stelling van deze week is: ik ga wat leuks doen op Moederdag. Veel kinderen geven hun reactie hierop. De kikkerstelling van deze week is: ik ga wat leuks doen voor Moederdag. We gaan kijken wat mensen van deze stelling vonden. Wat gaan jullie doen voor Moederdag? Ik ga denk ik eigenlijk helemaal niks doen. En jij? Ja, ik misschien mijn moeder een beetje helpen met klusjes of zo. Wel extra's doen om te helpen. Geen ontbijt op bed? Nee, ja, ik ga denk ik wel een cadeautje of zoiets kopen, maar niet echt iets bijzonders doen. Nee, ja, ik denk dat ik gewoon een ontbijt gewoon op tafel maak, zeg maar niet op bed, gewoon voor het hele gezin. Ja, ik ga mijn moeder gewoon verwennen, cadeautjes geven, ontbijt op bed, zulke dingen. Ja, ik had een hele mooie tekening gemaakt en een soort kunstwerk met een doos. En daar kon ze wat in doen dan en dan kon ze er altijd bewaren. Oh, dat is heel leuk, dan heeft ze altijd een aandenken eraan. Ja. En ga je ook een ontbijtje op bed maken? Ja, dat kan wel, ja. Ja? Ja. En ze zit daar zo te kijken, heel nieuwsgierig. Maar dat is allemaal een verrassing, neem ik aan, hè? Ja. En jullie wat leuks doen voor Moederdag? Denk het wel. Cadeautjes geven aan mama. Ik denk het ook, cadeautjes gewoon. En gewoon een beetje leuke dingen doen. En ook iets van ontbijt op bed of zo? Ja. Ja, allemaal? Ja, een heel groot ontbijt met croissantjes, een cappuccinootje. Ja. Nou, en hebben jullie nog iets van een boodschap aan mama? Nou, veel plezier op Moederdag. Veel plezier op Moederdag. En we houden heel veel van je. Ja. Wat gaan jullie doen? Wij hebben op school een Moederdag cadeautje gemaakt. Oh, dat is wel heel lief. Gaan jullie ook iets van ontbijt op bed doen? Nee. Wat zeg je? Het heeft een ander snoepje. Je hebt een ander snoepje gemaakt, hè? En wat gaan we nog meer doen altijd op Moederdag? 's Ochtends. Wat ga je 's ochtends maken voor mama? Eten. Ja, een ontbijtje maken we altijd, hè? Met croissantjes. En wat nog meer? Wat gaan we nog meer doen? Boterhammen. Nou, boterhammetjes, ja. Ja. Lekker hoor. Nou, heel veel succes en heel veel plezier. Dankjewel. En maak er een mooie dag van voor mama, hè? Ja, gaan we doen, hè? Ja. Eind april was de open dag van de Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij. Er was heel veel te doen. Wij namen een kijkje. 1 keer per jaar organiseert de Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij haar landelijke open dag. Oftewel de Reddingsbotendag. Vandaag nemen we een kijkje in Breskens. Waarom bent u hier vandaag? Nou, ik woon hier achter de dijk. Ja. En we hoorden het, dus die meiden wouden graag meevaren. Dus, Papa moest mee. Papa moest mee, ja. En wat vind je van een dag als dit? Ik vind dat heel leuk. Veel donateurs denk ik dat ze daar voor ophalen. Wij krijgen geen geld van de overheid, dus we zijn volledig afhankelijk van vrijwillige giften. En donateurs zijn daar een groot deel van. Met hoeveel mensen werken jullie hier? We zijn totaal met 19 man. Waarvan één is dan een vaste dienst als een schipper.
Die heeft onze betaalde job en de rest is allemaal vrijwillig. En hoe gaat dat in de praktijk? Krijgen jullie een oproep als het nodig is of hoe werkt dat? Ja, die oproep die kregen we normaal gesproken altijd via de kustwacht. Af en toe wordt de schipper wel eens gebeld. We gaan gewoon via de kustwacht krijgen we de oproep. En op zijn we 10 minuten varen we ongeveer weg. Met genoeg mensen natuurlijk. Hoeveel mensen is dat per keer? Ja, het liefst zijn we 6 man. Toch zeker als je een medische evacuatie hebt. Maar als je gewoon een bootje bent slepen, dat kan eventueel ook met 4 man. Dat is ook geen enkel probleem. Ik zit er nu ruim 25 jaar bij, sinds vorig jaar. En dat is gemiddeld 40 acties per jaar dat je doet. Bent u zelf donateur? Ik ben zelf donateur, ja. Waarom bent u dat geworden? Omdat we zelf een vissersboot hadden hier in Breskes. En daar hebben we best wel veel gebruik van gemaakt van de reddingsmaatschappij. Goed dat ze bestaan. Ja, heel goed, ja. Wat vindt u ervan, meneer, op de boot? Hij vaart zo hard dat het nog een koude wind is ook. Verder is op zich een aardige beleving. En hij laat tenminste ook nog de manoeuvreerbaarheid van deze boot zien. En gevaarlijk. Ja, hij gaat wel hard, hè? Ja, niet alleen hard, maar ter plaatse kunnen draaien, snel stoppen. Ja, de hele manoeuvreerbaarheid van deze boot is echt hoog. Bent u niet zeeziek? Zeeziek? Ik heb nog geen zee gezien. Waren we al op zee? Ik dacht dat we nog op de Schelde zaten. Ja, Scheldeziek dan? Nee, het is alleen mooi. Hoe hard hebben we eigenlijk gevaren? Nou, moet ik eerlijk zeggen dat ik het op dit moment niet weet. We houden natuurlijk wel een beetje rekening met jullie ook, met de passagiers. Maar normaal gesproken kan hij gewoon 32 mijl varen, plus minus. En dat is ongeveer omgerekend een kilometer of 50 per uur. Dus zo hard kan hij ongeveer varen. Waarom ben je dit gaan doen? Goeie vraag. Het is al lang geleden, maar... Het is al lang geleden, ja. Ik zat toen op DHBO en toen de schipper, Harry de Lobaal, die zat ook op DHBO. En ik hoorde dat ze wat bemanningsleden tekort kwam, dus het leek me wel wat. Dus een paar keer meer geweest en sindsdien 1986, 87 is dat geweest. Sindsdien doe ik het. En je bent voorlopig nog niet weg? Nee, nog niet. Ze zeggen bij de reddingmaatschappij, net als bij de brandweer, er is een leeftijdsgrens van 55. Maar misschien dat het ook wel een klein beetje verandert. Je kunt een bepaalde dispensatie krijgen. Als je jong van geest bent. Ja, en ledematen. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.